Gaza, we hadden hier inmiddels de single CD. Hartstikke mooi dat je die bakken had. Ik wil die dat ik een heel groot succes mee wensen. Ik hoop dat er eventueel ergens in de hitlijst te plakken komt. Je wist het maar nooit hoe raar het dingen kan zijn. Je bent nou bezig met dingen dat kan ik niet heel gebeuren. En dat wacht je weg even nog. Maar bij deze boek die alvast even die single CD onhandige. Ik zal even een microfoon daar lezen. Jo, het is een hele bijzondere dag voor jou, hè? Ja, dat klopt. Mijn debuutsingle Meisje op de Harley Davidson is voor het eerst gepresenteerd door het publiek. En je echt de keer van de Janne. Dus wie een spannende dag eigenlijk. Ja, de onder deze dagen, deze dag wel spannend natuurlijk. Komen er wat mensen en hoe vangt het publiek het op? Maar het noodrij, dat is super. En de zaal zit vol. En de mensen vonden het feestje heel mooi, dus daar gaat het om. Ja. Ja, we zeggen dat mij dit Noor, Meisje op de Harley Davidson, een heel oud genre uitgast, hè, dat we vandaag went binnen. Nou ja, eigenlijk, ik ben begonnen met Nederlandstalig toen als jonkie weer, dat moest ik altijd Nederlandstalig. En ja, dan kom je soms wel eens in bepaalde genres, Engelstalig, rockabilly, rock'n'roll muziek. En toch ben ik nou weer teruggekomen met waar ik ooit bij begonnen ben als een jonkie zijn, toch weer het Nederlandse lied. Ja. Mijn eigen single Meisje op de Harley Davidson. In samenwerking met Lucas en Gea opnam, je hebt me begeleid en coacht in de studio. Van Janne, je zal normaal in optreden, je staat achter de schermen te watchen. Dus dat is echt fantastisch om die mensen te kennen leren en hoe het hun te werken kan. Dat is toch heel wat oorzaak hoe je verwacht vanuit de boerderkant. Ja, wat zijn nou die ambities voor de toekomst? Wat zijn mijn ambities voor de toekomst? Veel iets aan een aparte vraag. Ik hoop je mee terug te trekken natuurlijk en dat het snel gaat en dat de mensen het oppikken, dat de radio het oppikt en dat het een succes wordt. Ja. Dat meisje op de Harley Davidson, haren in de wind, bloed voor je meid. Ze keek me lachend aan, hou je vast, je kreeg geen spijt. Ze wilde niet eens weten wie ik was, ik stond achterop en zij gaat gas. Dat meisje op de Harley met haar stoere leren jas. Dat meisje op de Harley met haar stoere leren jas. Ik zie gewoon de shaker, dat hangt gewoon door en ik ook weer pik. Dank u. Met Gaats Bosma hebben jullie een heel nieuw talent aangeboord in Nederland, hè? Ja, dat is eigenlijk heel snel gegaan. We hebben een mailtje gekregen van hem. We hebben al jaren een plaatmaatschappij. En hij vroeg of wij wat voor hem konden betekenen. En er is eigenlijk nog geen 1,5 maand terug. En nu al een single. Ja, vertel eens, Gea, wat is er nou zo bijzonder aan Gaatsen? Ja, wat is het bijzondere? Het is echt zo'n zangtalent. Ja, voor het eerst in de studio bij ons. En ja, dat zingt zo weg. Dat is hartstikke makkelijk. En ken je wat van jezelf in Gaatsen, Lucas? Nou, hij heeft wel wat, want ik ben nog ontzettend fanatiek. En dat is Gaats ook. En hij heeft een hele warme stem. En als je hem zo ziet qua postuur, zeg maar, dan verwacht je gewoon niet dat er zo'n stem bij hoort. Dus ik denk wel, hij heeft een heel mooi liedje trouwens. Hij heeft hij zelf ontdekt. Het is een oud nummer in een nieuw jasje. Dat nieuwe jasje komt dan weer bij ons weg. Dus ik ben ontzettend nieuwsgierig wat ik ga doen. Dus als mensen nieuwsgierig zijn, ga op naar YouTube, daar typ je naam in Gaats Bosma of Meisje op de Harley Davidson, dan komt het altijd goed. Dan kan je de clipjes zien en het versje beluisteren. En wens je een hele prettig succes. Bedankt.